De trollenscheet. Nadat de kolonisten Borkefjörður en andere delen van de westelijke regio hadden bevolkt, trokken de trollen zich terug op de heide en vonden ze grotten in het lavaveld van Hallmundarhraun en elders. Sommige trollen waren erg boos op de mensen en deden hen zoveel mogelijk kwaad. Een van hen heette Depilarassa, oftewel spikkelkont. Ze hield zich op in het gebied van Atmavatshedi en was bijzonder lastig in de omgang. Ze stal zowel schapen als mensen en verslond beide gulzig. Op dat moment woonde er in Húsafell een man die Thorsteinn heette. Aan het eind van de zomer was het een traditie om op forel te vissen om de voorraadkast aan te vullen voor de winter. Geruchten over de humeurige trollenvrouw weerhielden Thorsteinn er niet van om in de rijke viswateren te vissen. Hij ging dus zoals gewoonlijk vissen en nam een boerenknecht mee. Na 2 dagen een goede vangst te hebben verzameld, merkten ze een beweging achter een nabijgelegen rots en kregen ze het gevoel dat iemand hen in de gaten hield. Thorsteinn riep: Kom tevoorschijn als je iets te zeggen hebt. Na een tijdje zagen ze een donker wezen van achter een rots tevoorschijn komen en op hen afkomen. Een slonsige trollenjongen die wel wat weg had van een ruige man. Ze begroetten hem en vroegen hem wat hij op de heide deed. En een herder die ze jaren geleden had ontvoerd en in een grot had vastgehouden. Maar nu heeft mijn moeder mijn vader gedood en opgegeten. Ik vrees dat mij binnenkort hetzelfde lot te wachten staat, want ze heeft voortdurend kritiek op me. Net zoals ze op mijn vader had voordat ze hem vermoordde. Thorsteinn had medelijden met de jongen en nodigde hem uit om onder te duiken en met hen mee te gaan naar hun nederzetting. Dofri bedankte hen en zei: Ze weet dat jullie hier zijn en wil jullie hem vervangen nemen. Jullie zien er indrukwekkend uit, dus durft ze jullie vast niet allebei tegelijk aan te vallen. Ga dicht bij elkaar staan als ze komt en houd je bijl en mes aan je riem. Ze doet vaak alsof ze vriendelijk is en vraagt om een bordje skier. Maar je moet haar wat te eten aanbieden, maar laat je niet bedanken met een kus, want dan bijt ze gegarandeerd je kop eraf. Toen ze Dofri hadden verstopt in een kleine grot in de buurt, gingen Thorsteinn en de boerenknecht verder met vissen. Kort daarna zagen ze een vreemd wezen naderen. Het was de oude trollenvrouw die reuzengroot en afzichtelijk was. Alles verliep zoals Dofri had voorspeld. Ze leek vriendelijk en vroeg hem om een bordje skier. Ze gaven haar wat en ze wilde Thorsteinn kussen om hem te bedanken voor de maaltijd. Maar hij deed een stap achteruit en zei: Je kunt je dankbaarheid ook zonder kus uitdrukken. De trollenvrouw aarzelde even, alsof ze onzeker was, maar draaide zich toen plotseling om en vertrok zonder afscheid te nemen. De volgende ochtend gingen Thorsteinn, de boerenknecht en Dofri terug naar de nederzetting met 3 paarden beladen met vis. Het jaar erop gingen ze weer vissen. Dofri ging niet mee. Hij wilde niet terug naar de heide. Ze waren nu talrijker en de oude trollenvrouw bleef uit de buurt terwijl ze aan het vissen waren. Voordat ze terugkeerden naar de nederzetting, bouwden Thorsteinn en zijn mannen een kleine, praktische hut die ze 's winters konden gebruiken als ze wilden gaan ijsvissen. Thorsteinn en een boerenknecht gingen aan het eind van de winter de heide op toen het water bevroren was. Ze installeerden zich in de hut en maakten een vuurtje in de kachel om warm te worden voordat ze gingen vissen. Het vissen ging goed, maar het vroor hard en ze kregen het koud van het buiten zijn. Ze ontwikkelden een systeem. Ze wisselden tussen naar buiten gaan om te vissen en terug naar de hut om warmte op te doen. Toen Thorsteinn op de tweede dag 's avonds de hut uitkwam, zag hij dat Depilarassa de boerenknecht had gevangen en gedood met een reuze stap op Thorsteinn afkwam. Hij besloot terug te gaan naar de hut en de deur op slot te doen. Hij merkte al snel dat er aan de deur werd gerammeld en moest al zijn kracht gebruiken om de grendel vast te houden, zodat de deur niet uit zijn scharnieren zou vliegen.
Daarna werd er van buitenaf op de hut gebeukt en er werd wat stenen afgebroken. Gelukkig was de hut zo stevig gebouwd dat de troll het de tijdrovend vond om alle stenen af te breken. Vervolgens hoorde Thorstein gedreun op het dak. Toen werd de schoorsteen afgedekt en er stroomde er water naar binnen waardoor het vuur doofde. Het was zoveel water dat de vloer onder water kwam te staan en Thorstein al snel tot zijn enkels in het water stond. Daarna klonk er een enorm gestommel dat gepaard ging met een zo vieze stank dat Thorstein er duizelig van werd en op het punt stond flauw te vallen. Hij vermoedde dat de reuzin een wind had gelaten in een poging om hem te verstikken. Toen hij op het punt stond het bewustzijn te verliezen, zag hij zijn alpenstok tegen de muur staan. De stok had een ijzeren punt en wordt gebruikt om gaten in het ijs te maken. Het lukte Thorstein om de stok te pakken te krijgen en naar de kachel te wankelen. Terwijl hij de punt via de schoorsteen in het achterwerk van de reuzin stak, zei hij: Hier, pak aan en je naam is voortaan echt van toepassing, monster. De reuzin slaakte een kreet, maar kon zich niet snel genoeg uit de voeten maken. Thorstein slaagde erin de alpenstok 3 keer in haar achterwerk te steken, voordat ze opstond en een frisse lucht door de schoorsteen naar binnen stroomde. Hij herstelde zich snel en liep de deur uit met de stok in zijn hand. Depilrassa stond bloedend tegen de muur geleund. Ze keek hem razend aan en keek toen naar de alpenstok voordat ze wegrende over het ijs. Thorstein vermoedde dat ze van plan was het lichaam van de boerenknecht mee te nemen. Hij kon dat niet toestaan en rende achter haar aan, zwaaiend met de alpenstok terwijl hij haar uitschold. Toen ze zich hiervan bewust werd, veranderde ze van koers en verdween op de heide. Thorstein volgde het bloedspoor een tijdje, maar besloot toen terug te keren. Hij was erg moe, maar het leek hem niet verstandig om nog een nacht in de hut door te brengen. Het verstandigste was om de vangst terug te brengen naar de nederzetting en een fatsoenlijke begrafenis voor de boerenknecht te regelen. Thorstein kwam ziek thuis en lag enkele weken in bed. Hierna bleef hij de rest van zijn leven kortademig en had hij een slecht uithoudingsvermogen. Er werd niets meer van Depilrassa vernomen en er waren ook geen verhalen meer dat ze reizigers op de Artner was die lastig viel. Sommigen zeggen dat ze in haar grot overleed aan bloedverlies.